De brege in Kootstertiller leidt er al een paar weken uit. Maar er zit vooruitgang in de vernijing. Projectleider Hotse Brouwer vertelt wat er nog barren moet. Er zijn nu 9 liggers en die worden er heel wat inlijn. Nou, en daarna moeten er nog wel een aantal werkzaamheden gebeuren. Hè. Dus het moet nog onstwaard worden, er moeten nog opstarten komen, er komt nog asfalt op. Dus dan wordt het nog wel even worden, komt het dan via de auto rond. Maar dat gebeurt dan de komende dagen. En daarmee is maar is de laatste fase haast nou rond. En kunnen alle auto's weer over de dik. De auto's kunnen nou nog net de oerstek meidje. Maar een pont is voor de voortgangers en fietsers een tijdelijke oplossing. Ik heb een bootje liggen in Kuikenhoorn en daar wil ik heen. En normaal gesproken fiets je dan over Schuilenburg, maar daar is de brug weg. Hoe vindt u deze oplossing? Ja, dat is toch prachtig? Een deel van het avontuur, ik vind het prima. Van nou dus even nog een stremming, maar projectleider Brouwer verwacht het dat het net lang wordt voordat de brege weer iepen kan. Na je weken waarschuwing, 6 uur, dan als alles volgens planning verrint, kunnen de auto's er weer doorheen. Kunnen al het verkeer er weer doorheen.